Renkum heeft net als veel andere gemeenten een tekort op het sociaal domein. De Renkumse fracties van de VVD, GroenLinks, gemeentebelangen Renkum, de PvdA en D66 vinden dat het tempo van de bezuinigingen te ambitieus is ingeschat. De fracties vragen daarom het Rijk meer middelen beschikbaar te stellen om de transformatie succesvol te kunnen afronden. Waarom is de aangenomen motie met deze strekking zo belangrijk voor Renkum? Dat is belangrijk omdat we steeds minder geld krijgen vanuit Den Haag, terwijl we steeds meer taken overgedragen krijgen en waar in feite geen goede vergoeding tegenover staat. En dat is de reden waarom wij vinden dat dat onder aandacht gebracht moet worden van de Kamerleden in Den Haag, zodat ze in ieder geval het nogmaals in overweging zullen nemen dat zaken waarvoor wij echt geld nodig hebben, dat daar eventueel nog geld voor beschikbaar komt. Omdat in Renkum met name veel geld wordt uitgegeven aan de jeugdzorg, dat heeft te maken met de instellingen die hier ook gevestigd zijn. En als je kijkt naar alle landelijke rapporten die recent verschenen zijn van de Raad van Openbaar Bestuur van VWS, dan blijkt dat er grote tekorten zijn op de jeugdzorg en dat zal zeer heftig neerdalen in Renkum. Er zijn momenteel problemen met betrekking tot de zorg en daarnaast ook de jeugdzorg, waar in ieder geval grote tekorten zijn en waar we de komende jaren nog grotere tekorten verwachten. En dat is de reden waar in ieder geval daar een stukje extra inkomsten zeker van groot belang is, zodat we ook de zorg kunnen leveren die de mensen van ons verwachten. Omdat wij heel veel geld uitgeven aan jeugdzorg, omdat er heel veel kinderen ook wonen in Renkum die jeugdzorg nodig hebben. En dat is terreingebonden instellingen, zoals ze dat zo mooi noemen. Dus dat betekent dat het een groot gedeelte van ons budget is. En als je ziet dat landelijk ook, maar ook in Renkum, de uitgaven echt spectaculair stijgen, dan betekent dat het relatief in Renkum dus veel meer geld gaat kosten. En dat is gewoon heel belangrijk om samen op te trekken richting Rijk, om daar ook verandering in te brengen. Ik heb gevraagd aan mijn Tweede Kamerfractie hoe zij hierin staan. Wij merken op lokaal niveau dat er inderdaad een behoorlijk tekort is op sociaal domein. En dat heeft te maken met de problematiek van het trap-op- en het trap-af-systeem. Het trap-op- en trap-af-systeem is makkelijk te omschrijven als hoe meer geld het Rijk uitgeeft, hoe meer gemeentes ook krijgen. Sinds de decentralisaties in 2015 is dat zo bepaald. En we merken nu dat we daardoor dus ook wat tekorten ontstaan. Het heeft ook ermee te maken dat wij een nadeelgemeente zijn. In die zin dat wij veel zorgcliënten en patiënten hier hebben wonen. Wat houdt het gewijzigde abonnementstarief voor het WMO in? Nou, iedereen betaalt een bepaald eigen bijdrage voor de WMO-voorziening, wet maatschappelijke ondersteuning. En voorheen was dat afhankelijk ook van vermogen. En nu wordt er eigenlijk gewoon gezegd dat er een maximale eigen bijdrage wordt gehanteerd. Dat betekent dat er dus minder inkomsten zijn. En dat is bepaald vanuit de overheid, zeg maar. En daar merken wij nu lokaal tegenaan te lopen. Wat zouden de gevolgen zijn als er geen extra geld komt uit Den Haag? Dat zou in kunnen houden dat we op andere fronten moeten gaan bezuinigen. En een laatste mogelijkheid is misschien eventueel nog de mensen confronteren met een OCB-verhoging, waar wij absoluut op tegen zijn.